voordat de vlog begint, wil ik iedereen eventjes een heel fijn kerstfeest wensen. Ik hoop dat iedereen lekker kan eten, lekker kan drinken, gewoon lekker hun dingetjes kunnen doen. Met familie, met vrienden, samen zijn. En ja, ik hoop dat dat allemaal voor jullie opgaat. Nogmaals, fijne feestdagen en dikke kus van ons. Een hele goede morgen. En welkom bij deze nieuwe Ups and Down. Jordi is vandaag ook thuis. Dat heeft niks te maken met van het weekend. Maar zijn kont is zo gigantisch kapot. Ik kan er gewoon vrij weinig mee. Dus ik heb Sam net naar school gebracht in de bolderkar. Samen met die twee etters. Ik heb gauw bij de apotheek even tot de swaap gehaald. Want ja, dat is toch het beste. Daarna ben ik even naar de winkel geweest. Heb ik even wat boodschapjes gehaald. En ja, dan gaan we kijken hoe het loopt. Zijn kont, daar zitten de vellen momenteel aan. Er zitten wondjes op. Dus ja, het moet gewoon even heel erg goed bijgehouden worden. Dus dat betekent dat ik daar heel veel tijd aan kwijt ben. Dat is heel tijdrovend. Want dat betekent dat ik echt heel veel luiers moet gaan schoonmaken. En hij is verder niet ziek, maar dit ga ik niet aan school overlaten. Daar hebben ze ten eerste de capaciteit niet voor. En ten tweede, hoe ik het doe, is hij er het snelste mee bij. En dan duurt het niet zo lang. Ja, ik verwacht dat hij woensdag, donderdag gewoon weer naar school kan. Maar dat betekent wel gewoon even extra aandacht aan zijn anus. Dus dat doen we dan maar. Daar gingen jullie bijna. Gelukkig is Jordi wel vrolijk. Dus daar ben ik blij om. Afgezien van zijn holletje. Want als ik hem hier op de aankleedtafel leg, dan is het janken. Want dat wil hij dus niet. Ik heb wel alles alweer op voorhand staan natuurlijk. En ja, dat. Maar even over de crèmes die ik gebruik. Deze. Op dit moment gebruiken we sowieso bij elke luierverschoning. We gebruiken altijd deze, maar deze zijn gewoon niet meer te krijgen bij de Netto in Duitsland. Maar we hebben deze. Dit is eigenlijk gewoon hetzelfde. Deze halen we bij de DM. Sinkzalf. Precies dezelfde ingrediënten, et cetera. Ongeveer net zo duur. Dus dit is zeg maar voor... ja, tussendoor. Gewoon zeg maar om zijn billen gezond te houden is deze perfect. Maar dan, nu zijn zijn billen zo erg. Als ze niet zo erg zijn, is deze perfect. Dan kun je deze gewoon gebruiken. Dit is van Dr. Leenarts babybillenzalf. Deze is best duur. Maar dit is wel een heel goed alternatief. Als hij voor het stadium zit, als waar hij nu zit. Dan is deze gewoon prima om te doen. Maar nu, dit is Dr. Zwaap. En Dr. Zwaap, dat is de beste van de beste. Dit potje kost iets van 11, nog wat, bijna 12 euro of zo. Hier zit 100 gram in, maar je doet hier wel echt even mee, want je hebt niet veel nodig om te smeren. Het voordeel van Dr. Zwaap is, het vormt een laagje over je huid. Ik ga het jullie gewoon even laten zien. Dus je smeert het uit, want dit is eigenlijk al te veel voor dit stukje. En als dat zo even zit, dan vormt dit een laagje voor je huid, zeg maar, als tweede huid erbovenop. Dit krijg je er ook niet zomaar af. Dit is vrij lastig om het goed weg te krijgen. Vooral als het een hele nacht is zitten sudderen, dan ja... Op het moment dat hier plas overheen komt, dan vormen de druppeltjes op en gaat het eigenlijk direct de luier in. Dat is gewoon echt een voordeel. Dit is gewoon ook echt een pasta. Als dit in principe een hele nacht heeft gezeten, moet je daar eigenlijk gewoon weg met zoete olie overheen gaan. Want ik heb het nu één keer afgesmeerd met een vochtig billendoekje. Die gebruiken we nu niet bij Jordi hoor, we gebruiken echt waterdoekjes. Gewoon washandjes met water.
Want je wil nu niet met iets op zijn billen zitten. Maar dan is dit zeg maar het resultaat. Dit is altijd wat achterblijft. En er zit nog een residu op. Oh, daar gingen jullie weer. Oh, oh. Liam is aan het spelen met Duplo. Maar ik wil jullie laten zien wat er achterblijft. Licht aan. Zie je? Dat is wat er gevormd wordt. Dus dat betekent dat al het vocht enzovoorts wat er op de billen komt, dat trekt gewoon niet de huid in. Dus dat kan ook niet in die zin gaan branden of wat dan ook. Er zit echt een beschermlaagje op. Je ziet ook gewoon die druppeltjes zitten. Dus wat dat betreft, ja, dat. En als je er overheen gaat, je voelt ook gewoon de vettigheid nog zitten. Het is gewoon echt ideaal daarvoor. Let wel op, als je dit in je kleren krijgt of het met gewoon je vinger doet. Je blijft continu de hele dag van die zooi aan je handen voelen. Dus wij doen dat altijd met handschoentjes erop smeren. Want het is gewoon geen doen anders. Omdat ik dit nou de hele dag door ga gebruiken. Om hem te verzorgen. Maar dat is eigenlijk wat dokter Swaap doet. En het is ook gewoon zacht op een gegeven moment. Dus het is echt heel fijn spul. Maar ja, nu heeft hij dus alles open en bloot liggen aan wondjes, et cetera. Dus dan pak ik deze. Maar zit hij nog voor het stadium, dan gebruik ik deze. Dat is dokter Leenarts. Ik heb die laatst gekocht. En deze is ook echt fijn. Dit doet eigenlijk wel een beetje hetzelfde. Ik smeer hem even op mijn andere kant van de hand. Dit doet eigenlijk wel een beetje hetzelfde zoals je ziet. Je hebt ook niet veel nodig. Alleen het nadeel van dit is... Tadaa! En hij is weg. Dus als jullie dan poept of plast of wat dan ook, dan is het al heel snel weggetrokken. Nou is het niet zo dat er geen vetlaagje achter blijft. Het blijft wel degelijk achter. Maar het is het dan net niet op dat moment. Deze is in principe nog een iets lichtere als deze. Dus ja, het is ook een witte crème. Die smeer ik dan wel even hier zo. Zoals je ziet, die werkt iets meer de huid in. Maar als je dit met een billendoekje afdoet, weg. En dan zit er ook geen vetlaagje meer aan. Maar dit is wel voor Jordi een super alternatief om eventjes tussendoor zeg maar te smeren. Om zijn kont toch enigszins te beschermen, omdat hij zo vaak verschoond wordt. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje het dingetje. Als hij echt de kapotte kont heeft zoals nu, gebruik ik echt deze. Is echt aanrader. En sorry dat dit zo'n lang verhaal is. Maar ik wil het jullie gewoon eventjes duidelijker laten zien. Ik hoef deze nooit bij Liam en bij Sam te gebruiken. Dan is het echt alleen deze. Ik kom hier nog niet eens aan bij Liam en Sam. Dus ja, dat. En Liam is hier lekker aan het spelen. Mooi hoor. Ja. Mooi. Goed zo. Wauw. Wauw, wat mooi. Super goed bezig, jongeman. Zo. Ik heb het getimed. Ik heb hem net precies verschoond. Want hij had gewoon weer flink gepoept. En ik heb het net getimed hoe lang ik erover doe om te verzorgen. Nou, laten we het ophouden dat ik er zo'n 15 minuten mee bezig ben. Want hij werkt tegen... Kind werkt niet mee. Je bent continu je kracht aan het geven en aan het zetten. Ja, dat vind ik gewoon echt zielig voor hem. Maar gelukkig, hij is niet boos op mama. Absoluut niet. Hè? Je bent niet boos op mama, hè? Nee. En hij snot het nog steeds. Maar ik krijg dat er nou niet af. En ik ben hem al aan het vervelen. Wat wil jij? Ben je de telefoon aanpakken? Ja, maar nou kan niemand jou meer zien zo. Ik vervel hem al de hele tijd, dus
Ja, ik ga hem nou niet zo iedere keer de hele tijd vervelen. Dat doe ik straks voordat ik Sam weer ga ophalen. Maar hij is in ieder geval niet boos op mama. Maar hij vindt wel vervelend als hij druk te maken erbij komt. Dat vindt hij nou weer wel vervelend. Wat is het, jongen? Ik weet het, hij komt je vervelen. Maar dat is niet de bedoeling, hè? Dus ik maak dadelijk weer zijn neus gewoon. Als we naar buiten gaan, kan hem overal mee vervelen, maar dat vind ik gewoon zielig. Hé, jongen? Ja. Oh, lekker ding. Oh, krijgen we een dikke knuffel? Oh, echt waar? Hij is wel hartstikke vrolijk en blij, dus dat is goed. En dit is nu gewoon een niet-zieke Jordi met een kapotte kont. Die gewoon extra verzorgd moet worden. Hm? Lekker ding. Vanavond de douche, hè? Gaan we gewoon even lekker met mama in de douche zitten. Gaan we gewoon een periode in de douche zitten. En dan kan... Niet aan mijn haar! Dan kan ze kont luchten. Oh, niet aan mijn haar! Niet trekken, Huilak. Ah! Hij heeft gewoon een pluk haar uit mijn staart getrokken. Kijk maar. Maar goed, ik ga even nog wat dingetjes doen. Hij doet ondertussen eventjes naar een voorstelling van Boomba kijken. Liam die is ondertussen zijn eigen dingetjes aan het doen. En ik ben ondertussen van alles aan het doen. Liam die is in slaap gevallen. Sam zit lekker een filmpje te kijken. Jordi zit een filmpje te kijken. En ik moet daar weer even gevecht aan gaan om hem te verschonen. Maar ik ben ondertussen aan het uploaden. En ik kom net achter iets. Ik doe altijd heel eventjes gauw een screening, zeg maar. Van oké, dit moet, dat moet. Oh, ik moet nog eventjes berichtjes beantwoorden. Dus dat wil ik zo even gaan doen. Maar ondertussen viel mij iets op. Ik ga het jullie laten zien. We hebben gewoon 951 abonnees. Wat geweldig. Jeetje. Echt jeetje. Dit had ik nooit verwacht. Wij vragen natuurlijk nooit om abonnees. Mensen die ons al langer volgen, die weten ook waarom dat ik daar niet om vraag. Jeetje. Echt. Wauw. Wauw, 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 wauw. Het hele ding is ook, wij filmen dit gewoon zoals wij zijn. Ik kan geen toneel spelen, mensen, absoluut niet. En als ik absoluut geen puff heb om te filmen, dan film ik het ook niet. We doen ons best om alles zo logisch mogelijk te doen. Ik ga ook niet vragen aan de kinderen van, hé, ga eens even zo zitten of doe even dit of doe even dat. Want dat werkt niet bij mijn kinderen. Mijn kinderen denken, oh, dikke middelvinger met jou en zoek het uit. Dus nee, dat gaat hem niet worden. Ja, ik vind het echt wauw, wauw, wauw. We proberen dit ook gewoon zo normaal mogelijk te houden. Het vloggen en gewoon zoals het is. En wauw, wat fijn dat jullie allemaal geabonneerd zijn. Degene die dit natuurlijk hebben gedaan. Dat waarderen we enorm. En nogmaals, wij vragen er niet om. Maar ik waardeer het wel echt enorm dat jullie dat doen. Zo. Liam is nog geslapen. Ik heb nog even een wasje aangezet. En we hebben natuurlijk... Nou ga ik vandaag niet heel veel aan mezelf doen. Maar... We hebben deze nog steeds. Misschien dat er wel iets leuks uitkomt. Het is vandaag de 18e. Het is de lipstift. Nou, kom. Douglas. Dit is kut. Tada! Wat is dit? Rosy Wood. Let me see.
Ah ja, dit is een liquid lipstick. Oh ja, er zit natuurlijk een plasticje op. Ik vergeet elke keer dat er zo'n stom ding op zit. Tada! 3, 2, 1 en hij is er. Haha. Let me see. Het is wel een mooie kleur zo te zien. Oké. Okay. Tot nu toe vind ik hem eigenlijk best een mooie kleur hebben. Ja. Ja. En hij is dicht. Het is deze kleur. Nou, ik kan deze wel waarderen. Ja. Ik doe gewoon mijn gezicht straks reinigen. That's it. Dat is wat ik doe. Ik ben voornamelijk heel veel bezig met ruzie maken met Jordi. Yay! Jordi vindt mij niet zo lief vandaag. Niet dat hij boos is op mij hoor. Maar ook als ik ze luier moet doen. Oh. He doesn't like me. En hij laat dat ook merken. Ja. Dat je echt denkt bij je eigen. Maar goed, ja dat. Ik ga ook zo beginnen aan het eten. Niet dat we iets heel bijzonders eten. Ik doe worteltjes, stomen, aardappelschijfjes en een stukje vlees. En that's it. Dat is wat ik doe. En ja, daar vinden de kinderen prima. Dus dat is wat we eten. Maar toch. En ik ben ondertussen heel veel dingen aan het doen. Waaronder opruimen en mij gewoon met de kraan open aan het dweilen. Eigenlijk moet ik het gewoon niet doen en moet ik gewoon zeggen, oké, als de kinderen naar bed zijn, doe ik het. Maar aan de andere kant, als ik met Jordi erdoor moet, dan struikelen we ook niet. Dus er zitten twee kanten aan. Een hele goede morgen. Sam is naar school. Daarna ben ik even gauw naar de winkel geweest. Ik heb een foto kunnen maken van Jordi. Hier. Zit hij met zijn kont over de rand heen. Ja. Want hij wil niet met zijn kont op de grond. Ja. Dus dat. Het is ook echt tot bloedens toe nu. Gewoon echt zielig. Heb ik ook tegen school gezegd van ik ga jullie dit niet aandoen. Nee. Wendy doet veel, maar dat doet ze niet. Elke luier is ook echt een groot gevecht. Maar ja, hè? Het is zoals het is. Wat is het? Liam is bij mij. Hier zo. En ik heb hem lekker een onesie aangedaan, want dat vindt Liam heerlijk. En daar kan hij helemaal van genieten. Liam, kom eens laten zien wat je aan hebt. Deze hadden ze bij de Action laatst. Hij vindt dat zo lekker, zo'n onesie pak. Dus ik laat hem daar ook lekker in zitten. Ben jij van Paw Patrol? Ben jij Jace van Paw Patrol? Of van Chase? Of hoe heet dat ding? Ja, ben jij dat? Ben jij mooi? Hij vindt dat zo lekker, onesies. Hey, ik geef hem heel gelijk. Ik heb ze zelf ook. Ja, het is lekker hè? Een onesie. Hij kan daar gewoon zo erg van genieten. Ik heb nou ook een onesie pak gekocht. Maar dan denim-achtig. En ik ben benieuwd als hij binnenkomt hoe dat hij eruit ziet. Het is al eventjes geleden dat ik Sam heb opgehaald. Liam ligt daar te slapen. Jordi zit daar. Hij heeft echt kontpijn. Gewoon. Dat is niet grappig. Maar hij heeft echt kontpijn. Ik heb hem net weer verschoond. En jezus, wat is dat toch elke keer weer een klusje. Maar goed. Het is nodig, dus dan doen we dat. Oh, en ik heb er iets in zijn tanden. Dat is... ik heb focaccia brood gehad. Maar ja, hè? Moet iets te eten hebben, toch? Hier ook weer iets. Oh.
Al die kruiden. Er is nog iemand die het opgegeven heeft. Onze eigen Garfield. Oftewel de Grinch. Vind ik ook een goede naam. Of Dikkop. Maar deze Dikkop, die heeft er nog niet opgegeven. Die is wel moe. Een hele goede morgen. Liam die is door papa naar school gebracht. Sammy zit lekker bij mama. Hi. Jordi zit daar in de hoek. Het lijkt erop dat zijn kontje iets beter gaat. We kijken vandaag nog eventjes hoe en wat. En dan gaan we kijken of hij morgen naar school gaat of niet. Ik moet heel eventjes zeker weten dat het niet bloedt. Dat het gewoon echt klaar is wat dat betreft. En dan kunnen we verder kijken. Maar op dit moment, het ziet er beter uit, maar het is nog niet goed, zeg maar. Dus dat. Ja, voor de rest heb ik veel te doen vandaag, voor mezelf dan. Want het is vandaag wat rustiger, want de middelste is natuurlijk niet thuis. Dat betekent dat ik iets meer kan doen. Maar we zijn eerst even rustig wakker aan het worden, hè? Ja, we hebben het doen. Ja. Oh. Wat is dit? Oh, mama. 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 Het is een bye. Nee, niet bye. Bye. George. George? Sula? Sula? Hoppatie! Oesh. Als je Bing kent, dan weet je wat ik nou zeg. Voor de meesten zal ik abracadabra praten, maar als je Bing kent, dan weet je het. Iets wat ik gisteren niet heb gedaan, is mijn adventkalender. My. Dat is niet slim, hè? Maar ik heb gisteravond wel mijn gezicht nog gereinigd. Dus dat, ik heb wel gewoon wat aan mezelf gedaan. Maar gisteren was het de 19e. Oh, dat is zo'n... zo'n pontje. Dus ergens is het ook... Het stinkt altijd zo. Maar goed dat ik dat zo heb gedaan. De 20e. Wat is weer een langwerpig ding, ja. Ja. Woehoe. Wat zou het zijn? Oeh. Een Longwear Eye Pencil. Zwart. Oké. Ik heb nu natuurlijk geen ADHD-kind rondrennen en et cetera. Want ze zijn gewoon rustig. En dan kan ik even doen wat ik wil doen. Want ik moet namelijk al heel lang mijn keuken doen. Dus die ben ik nu aan het doen. En even de keukenkast van de binnenkant. Van de buitenkant. Even... Ik heb natuurlijk wel de tegeltjes en alles van de buitenkant van de keuken afgedaan. Maar ja, de binnenkant moet ook wel eens. En dan heb ik mijn koelkast laatst al schoongemaakt. Dus ik doe nu eerst eventjes de hele binnenkant. Ook de laaien en alles. En ga ik eventjes kijken wat ik nog gebruik en wat ik niet gebruik. En weggooien wat ik niet gebruik. Want er staan wel wat dingen in waarvan ik denk, gebruik ik dat? Had ik dat nog nodig? Dus dat. Dus dat is waar ik mee bezig ben. En ja, ik vind het eigenlijk wel even fijn dat ik even niet geschreeuw aan mijn kop heb. En mama! En niet dat mama zeggen niet goed is, maar het is 24/7 met hem. Mama! En dan heeft hij weer iets uitgevreten en dan heeft hij weer pijn. En dat. Dus vandaag. Maar in ieder geval, ik ben aan de slag. Ze zit mama te lekken. Zachtjes doen voor Joefje. Nee, niet lekker. Joef, kom. Lopen.
Ga maar lopen. Hup. Nee, nee, Joef gaat weg. Niet doen. Inmiddels heb ik hem opgehaald. Is de oppas geweest. Ben ik even naar de winkel gekund. Even op mijn gemakje wat dingetjes kunnen doen. Heb ik een gedeelte van mijn was alweer opgevouwen. Want die oppas die was hier. Zodat ik even wat dingen kon doen. Waardoor ik even ruimte had. Want ik heb hier straks heel die keuken gedaan op één kastje na. Nu zie je er alweer niks meer van hoor. Want ik heb de kinderen frietjes gegeven. Enzovoort. Maar ik heb dus echt van alles gedaan. Ik had veel was staan. Ik heb nu ook alweer nieuwe was aangezet. Dus er komt daar weer nog een berg bij. Maar dat maakt niet uit. Dat is helemaal prima. Niels is nog onderweg naar huis. Die was vandaag in... ja, België ergens. Geen idee waar precies. Maar die komt als goed zo van een uurtje thuis. Net rond de tijd dat de kinderen naar bed gaan. Dus dan kan hij nog eventjes met de kinderen gauw knuffelen en doen. En dan gaan we het zien. Jordi is, wat het komt betreft, begint echt de goede kant op te gaan. Dus dat is helemaal top. Ik weet nog niet of hij morgen naar school gaat. Ik moet daar heel even met Niels samen eventjes nog goed verzorgen. Zodat we het helemaal goed kunnen zien. Want ik kan er niet steeds goed op kijken. Omdat hij heel erg tegenwerkt. Dus dat. En dan is het straks alweer een kwestie van opruimen enzovoort. En ik moet ook nog zijn tractaties doen. Dus, want hij is vrijdag voor het laatst op het kinderdagverblijf. Ik ben aan de knutsel. Oh ja. Nielsie ligt inmiddels op de bank. We hebben inmiddels gegeten. Maar ja, er moeten ook dingen geknutseld worden. Want hè, mijn kind gaat over 2 dagen voor de laatste keer naar de school waar hij nu heen gaat. In ieder geval voorlopig. Ik weet niet hoe de toekomst natuurlijk is. Maar ik heb zulke zakjes. Kijk, zakjes. En dan heb ik van deze springberen gekocht. Dan heb ik er een kaartje bij gemaakt. En daar staat op, ik spring er vandoor. Sam. En of dat het juiste Nederlands is, I don't know. I don't care. Ik vond het leuk. Dus dus ik heb allemaal kaartjes gemaakt. Ik heb een lintje. Dus, en wat ik nog meer heb is... tegenaan! Rozijntjes! Ja. Die hebben we ook, rozijntjes. Want ja, het moet wel zo gezond mogelijk natuurlijk, hè. Nou, dat. Dus, ik pak een zakkie. Ik prop alles erin. Erin, zei ik. Zo, erin. Ik pop de rozijntjes erachteraan. Hoppagaas. Dan pakken we dit ding en een lintje. Tada! Binden we aan één zo'n dingetje vast. Want, weet je, kindjes willen natuurlijk kijken wat erin zit. En dan is het zakje al kapot. Dat is ook weer niet leuk voor de kleuterleids of de peuterleidsters. Zo moeten we het zeggen. En dat. Nou, tada! Luca! Nou, dus dat. Dat is mijn tractatie. Ik ga de rest ook even doen, want ik moet er nu nog een stuk of 15. Nou, ik heb vanavond mijn gezicht gereinigd. Ik heb heel mijn berg was opgevouwen. Ik had me toch veel liggen. Dus ik ga lekker slapen. Ik ben moe. Ik heb echt veel gedaan. Ik heb ook dus alles van Sam ingepakt. Staat ook allemaal klaar voor vrijdag. Dus bij deze wil rusten. Een hele goede morgen.
Ik had vanochtend dat ik met school had ik bericht van goh, hè, het gaat iets beter met Jordi met zijn kont. Is het mogelijk dat als het nodig is dat jullie met twee verschonen? Toen dus kreeg ik te horen van nee, dat is eigenlijk op dit moment niet nodig of mogelijk. Want we zijn maar met z'n tweeën. En normaal zijn ze altijd met z'n drieën. Dus ik zei, ja, nou ja, dan is dat zo. Ik zeg, dan blijft hij nog thuis. Je moet daar wel in rekening houden. Ze hebben daar allemaal zorgkindjes. En daar is gewoon een feit dat je bepaalde zorg moet kunnen bieden, zeg maar. Om hem. Dus op een gegeven moment, want er is een juf ziek. Op een gegeven moment was ik Sam met de bolderkar wegbrengen. Liam, Jordi, iedereen had ik erin zitten. En ik had echt net Sam afgezet. En ik loop terug en ik kijk op mijn telefoon. Ja, we hebben een invaller. Als Jordi kan komen, dan breng hem maar. Dus ja, ik heb een berichtje gestuurd van... ik ben nu net naar huis aan het lopen. Ja, Jordi gaat dan niet op tijd komen. Want dat was echt... gewoon niet binnen die tijd. En dat was allemaal geen probleem. Dus ik heb Jordi uiteindelijk naar school gebracht. En nog even met de juf gesproken van... het zit zo en zo en zo. Ik ging eens rekening mee houden. Want dat kon nu. Dus Jordi zit nu op school. We weten ook gewoon hoe Jordi is. En aan de hand daarvan kunnen ze ook... aan de hand daarvan kunnen ze ook goed inschatten wat er nodig is. Dus zowel Sam als Jordi zijn nu naar school. Liam is thuis. Zoals altijd. En die is lekker aan het spelen. En ondertussen heb ik Bing aan staan. Hij kijkt tussendoor een keer naar de tv en dan weer een keer spelen. Dus, en ik ga heel even op mijn kont zitten. Want ik heb gehaast. Ik moet even opschieten. Maar ik heb net even was aangezet. Even gauw dit doen. Welke heb ik opgemaakt? Dan moet ik de... 22e doen, denk ik. Oh, als je haast hebt, dan werkt het niet, hè. 21e moet ik doen. Is een kwastje, denk ik. We shall see. Oh, dat is een... oh, jongens, toch, hoe heet dat toch? Een spoel. Voor... mijn wenkbrauw in het glitter trekken die ik nog moet doen. Dat is wat ik eruit heb gehaald. Dat. Liam had de afstandsbediening. Die ligt daar. Onder de bank. Of achter de bank gegooid. En hij ging hem voor mama pakken. Nou blijft hij daar liggen. Kom je er nog onderuit? Nee. Oh, lag die er ook? Nee. Hallo. Kom je nog? Nee. Jawel, kom er nou onderuit. Nee. Blijf je daar liggen? Nee. Oké. Daag. Daag. Nee. Rond en rond, rond en rond, rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond. Als de bus gaat rijden. Yay, goed gedaan! Dan. Ja! Kindjes liggen in bed en ik ben de broodtrommels van de kinderen aan het doen. Voor Niels hoef ik nou geen brood te smeren. Yay! Dat nooit op vrijdag. Nee, dat is nooit op vrijdag. Jordi krijgt morgenmiddag wel iets van een lunch, maar hij hangt aan zijn brood. Dus ik smeer gewoon voor de zekerheid brood. Hij hoeft het niet op te eten, maar ik smeer het voor de zekerheid brood. Fruit krijgt hij ook gewoon. Dat wordt mango en aardbeidjes. En voor Liam ben ik ook bezig. Dit is de broodtrommel van Liam. Hier zit kruidenkaas in. Kent hij de komkommer in dippen. En deze broodstikkies.
En qua fruit, die krijgt een mengelmoes van alles wat. Dus ja, kind wordt echt wel verwend. Ja, dat. De kindjes liggen op bed. Ik ben hier dan bezig. En daarna opruimen en alles. En ja. Dan gaan we het wel weer zien hoe het allemaal loopt. Ik heb alles weer klaarstaan voor morgen de kinderen naar school te brengen. Ze hebben morgen kerstviering en weet ik het allemaal. Dus ja, dat. Ik heb hier ook even huisgehouden, want... Hè? Maar goed, ik geef douchen en dan lekker mijn nest in. Dus bij deze, bedankt voor het kijken en tot de volgende.